Maar u bent Arubaan? Ja, ja, ja. Want ik zag u net zitten. Mijn eerste indruk was, het is de getinte versie van Paul de Leeuw. Ja, jij ook nog. Ja, dat zegt iedereen. Serieus? Ja, ja, Oh. ja. Ja, hij heeft wat lijken, dus dat We zijn de mannen hier van het sportcomplex hier. Hè. Die zegt dat ook. Nee, wij zijn de mannen van het sportcomplex. Wij zorgen voor de... Oh, collega's. Ja, hij is van het honkballen. hij is van de voetbal en ik ben van de honkbalvereniging. Oké. Ja. Hé, maar wacht eens even. Aruba en honkbal, dat is een goede combinatie. Ja, ja, hè? ja. Ja, de meeste Nederlandse teamspelers die komen uit Aruba en Curaçao. Hè. Want Ja. wij kunnen als Nederlanders vaak wel een beetje stoer doen over de prestaties van ons honkbalteam als ze weer eens een keer Ja. presteren. Maar vaak zijn het ook die jongens. Ja, die komen over, ja. En Zijn het nou de Benedenwindse eilanden? Of Benedenwindse eilanden. ja. Ja, vaak komen ze over als het Nederlandse team speelt. Dan komen ze over. Want veel van hun die spelen in Amerika. Hè. Ja. Kijk, en nou zaterdag speelt het Nederlandse team tegen de Nederlandse, de tweede van Nederlands, Neptunus Rotterdam. Ja. Ja, dan spelen ze oefenwedstrijd. Maar dat vinden wij een beetje raar, omdat wij mogen niet spelen tot 1 september, wegens de coronacrisis. En daar in Rotterdam, in de grote steden, mogen ze wel spelen. Maar goed, we moeten ons aan houden. Hè. Maar het kriebelt wel bij u. Ja. We trainen wel. We hebben 4 teams. We trainen wel. Maar onder elkaar onderling een oefenwedstrijdje. Want als er een teamsport is waar je minimaal 1,5 meter van elkaar kunt blijven, Ja. dan is het Dat wel is honkbal, ja. honkbal. Ja, klopt. De enige Maar je moet dan eigenlijk, als die bal over wordt gegooid, moet je hem eigenlijk steeds van persoon tot persoon moet je die bal ontsmetten. Want iedereen houdt dan die bal in zijn hand. Ja, maar daar houden we dat ook aan. Bij de trainer proberen we dat aan te houden. Serieus? Ja. We houden ons totaal aan de maatregelen die ze hebben opgelegd. Hè. Handschoentjes? Handschoentjes, ballen desinfecteren. Stoelen, mogen niet in de dukkou, stoelen 1,5 meter van elkaar. En hiervoor zijn wij, hè. Of hij staat hiervoor om de mensen tegen te houden die daarachter niks te zoeken hebben, ook niet door te laten. Oh, dat was want we hebben Jan net ook gesproken. Maar Jan, dat had Jan nog niet verteld, dat hij ook een beetje de bereden politie van, hier van het sportpark is. Ja. Vandaag is hij mooi aangekleed, maar normaal is hij helemaal in... Oh, dus jullie hebben ook een goede vriendschappelijke band? Ja. We houden gewoon de boel hier in de gaten. Hè. Kijk, omdat nou valt er best mee, maar vroeger was het veel vandalisme. Maak ze alles kapot en Jan kan dat ook over vertellen. Ja. Maar nu, als we eerlijk maar zijn, is het rustig. Houden we zo. Houden we zo, ja. Houden we zo. Ja. Wat is er met uw arm gebeurd, als ik vraag? Nou, ik heb even kijken, in 1976 heb ik ongeluk gehad op het werk. Ik ben in 70 naar Nederland gekomen om bij Heus Holland te werken. Dat is een kunststofbedrijf. En in 76 heb ik een bedrijf ongeval gehad. En sindsdien moet ik met 1 hand doen. Dus 1 hand, maar ik doe alles. Hè. Ja? Ja. Ik ben nu 50 jaar, in oktober zijn we 50 jaar hier. Dus we zijn meer in Nederland dan op mijn eigen eiland. Uw vrouw is ook Arubaans? Nee, mijn vrouw is Nederlandse, maar die is 8 jaar geleden overleden. Ja, ik heb zelf 2 zonen en 4 kleinkinderen. Zijn dat ook honkballers? Die zonen van u? Die 2 zonen van mij. Die jongste is nou coach van het eerste team. En de oudste die speelt nog steeds. Die zijn allebei in de 40, maar ze zijn nog steeds. Ja, de hele familie honkbal. Hè. Ik heb de coach van het Nederlands team, Wim Martinez, want mijn naam is Eve Martinez. Die is coach van het Nederlands team hier in Nederland. Dat is een broer van u? Nee, dat is een neefje. Oh, neef, sorry. Ja. En wij hebben, de hele familie speelt honkbal. Hè.
Maar heeft u uw neef dan ook niet even een berichtje gestuurd zo van waarom kunnen jullie wel een interland spelen en waarom mogen wij niet honkballen? Nee, we hebben toevallig met hem gisteren gesproken, maar hij zegt ja, dat weet hij ook niet. Kijk, de bond beslist dat en ik weet niet wat voor reden. Maar... Nee, maar bij ons honkbal iedereen. Wij bestaan nu ongeveer 40 jaar. En ik ben met honkbal hier in Weert bezig, ja, 48 jaar. 48 jaar ben ik met honkbal bezig. Dus u bent echt wel een drijvende kracht achter de vereniging hier? Ja. Ja, ik doe niet meer coachen, zo. Ik ben de voorzitter. En ik doe de onderhoud met een paar andere gepensioneerden. Ja. Pensionado's? Pensionados, ja. Oké. Maar u honkbalde al, denk ik, toen u naar Nederland kwam, Ja. in 76. Ik ben met honkbal maar 5 jaar begonnen. 5. 5 jaar, ja. Is dat op de eilanden heel normaal? Dat is niet normaal. Dus dan zie je mensen hier op Oorden, zie je die jongens kleine voetballetjes. Daar is honkballen. En wat gebruiken ze dan als ze de dure spullen nog niet kunnen betalen? Nee, dat gebruiken ze kerstboom die stok, die stam. Ja. Daar halen ze de takken Die vanaf? takken eraf, dan skuren we een beetje de scherpe kantje vanaf. En gebruiken wij, ken je die Uncle Ben's rijst? Ja? Die pak, vroeger kwam die in zo'n pak, hè? Ja? Zo'n kartonnen pak. En die gebruiken wij als handschoen. Serieus? Ja. Maar hoe deed dat? Dan deed je de hand en dan maak je een gat in het... Nee, je deed gewoon je hand in en je maakt hem soepel totdat hij een beetje soepel is en dan kun je hem mee vangen. Karton? Karton. En we spelen gewoon op stenen, hè. En wat gebruikten jullie als bal dan? Soms tennisballen of oude honkballen. Maar ja, toen die tijd was er geen, zoals ze nu hebben, hè. Nou, iedereen heeft zijn eigen spullen. En waarom kwam u naar Nederland? Nou, ik kwam eigenlijk naar Nederland omdat ik was daar bij de marine. Ik zat daar bij de marine. En we konden voor 2 jaar naar Nederland komen. Omdat ja, de Nederlandse economie die was goed, hè. Ze hebben overal mensen nodig. En ze hebben ons ja, via de sociale zaken daar en de kazerne hebben ze ons gevraagd of wij misschien voor 2 jaar naar Nederland kunnen komen. Dus we hebben dat, en we konden komen omdat we kregen vrijstelling. En we hebben gezegd, nou, na 2 jaar dan gaan we terug. Of we gaan weer het leger in. En mijn keuze was toen om politieman te worden. Dat was de achterliggende idee van mij. Maar we kwamen in oktober, 28 oktober. En in november, half december, heb ik mijn vrouw leren kennen. Nou, dat was meteen pas boem. Over goede binnenkomers gesproken. En ben er nooit meer geweest dan, maar ben altijd hier gebleven. Ik ga wel elk jaar terug. Elk jaar terug naar mijn familie. Daar bij vakantie, dan blijf ik, nou de laatste jaren, sinds ik gepensioneerd ben, dan ga ik 3 maanden. En nou in december, dan gaan we ook met de hele familie. Dan word ik 70. Dan moet ik daar met mijn familie vieren. Dus zodoende ben ik hier gekomen. En 50 jaar, bijna 50 jaar in Nederland? Ja, in Weert ook, in Weert. En we zijn ook de enige Arubanen dan, die in Weert zijn gekomen en ook in Weert zijn gebleven. Er waren 5. We waren de eerste 10 Antillianen hier in Weert, waren 5 Curaçaoënaars en 5 Arubanen. En de 5 Curaçaoënaars, ja, door een of andere manier zijn ze weggegaan. Maar de Arubanen die hebben altijd hier gezeten. Kijk, daarom is Weert ook heel erg bekend op de Antillen. Hè. Maar als je op Aruba bent of Curaçao of op Bovenwindse-eilanden, je zegt, luister, ik kom van Weert, ja, dan weten ze gelijk hoe en wat. Ja. En ik ken de meeste mensen ook hier in Weert. Hè. De meeste mensen kennen mij en... Maar als u nou 3 maanden naar Aruba gaat, hoe zit het dan met de kinderen en de kleinkinderen als die niet meegaan? Dingen. Mist u elkaar? Ja? Jawel. Je mist ze wel, maar
Nu gaan ze, de kleinkinderen gaan ze nog voor de eerste keer. Oh. Eerste keer mee, ja. Hoe oud zijn ze? De oudste jongen is 13, 10 en 4. Dus, Dat zal een en avontuur ik heb worden. een meisje van 18. De meisje van 18 is 3 jaar geleden wel meegegaan. Oké. Dus nou, als het goed is, krijg je volgende week bericht voor zijn examen. Hè. Doet het ook heel goed op school. Maar ja, ik heb na de ongeluk heb ik 7 jaar naar school gegaan voor maatschappelijk werk. Daar heb ik dan misschien 30 jaar gewerkt, 35 jaar als maatschappelijk en jongerenwerker gewerkt. Dus u wilde eigenlijk politieman worden? Ja, als je terug bent gegaan, 50 jaar geleden was ik politieman geworden. En u bent uiteindelijk maatschappelijk werker geworden? Ja, ik was eerst machinevoerder, tussenin. Hè. En ja, toen ik een ongeluk kreeg, ja, moest ik wat doen. Hè. Ja. Ik had toen, mijn oudste zoon die was 2 jaar. Dus ik moest wat doen, want ja, je kunt niet thuis blijven zitten. Hè. Maar als maatschappelijk werker help je mensen. Ja. Dat heeft u 30 jaar gedaan. Maar in feite doet u dat hier ook. U coacht dan wel niet meer. Ja, klopt, ja. Ja, Maar de honkbalclub is, dat is uw lust en uw ja, leven. ja. De honkbalclub heet Indians Weert, hè. Indians Weert. Een van de beste van Limburg. Dus ze worden niet uitgezonden. Natuurlijk.